Het is donderdag 4 april. Dit is het Boppenslagcafé dat Joen volslijn in het Ramstje van de Snitser volleybalvrouwen. Om tafel zitten coach Petra Groenland, speelsters Marta Malta en Venna Seinstra en bestuurslid Maaike van der Goot. En het publiek, dat zijn alle orenleden van de volleybalvrouwen, de heren van Snits en de supporters van Snits. Ja, de volleybalvrouwen van Snits krijgt geen kampioen dus, maar een mooi seizoen, dat wie het zeker. Volleybal is Snits, stiert weer op de kaart. En dat hebben we te danken aan deze vrouwen. Ze helden de finale van het Nederlands kampioenschap. Net lullig bedoeld, ja vrouwje, maar hij stelt het net zo volle voor. In de jaren 80 win je voorgangers namelijk 8 keer kampioen van Nederland. Maar toppers als Matje de Vries, Wiesje Toevendans, Jan Tienberg en Letter Enna Brinkman. Daarvoor weer trouwens Prins DVC uit Dokkum dat de klok sloeg. Ze werden 4 keer kampioen van Nederland en tweede van Europa. Een prestatie die nooit weer verbeterd is door een Nederlandse ploeg. Coach Hans van Wijnen stapt over van Dokkum naar Snits. En de vrouwen gaan al mooi. 8 keer winnen ze de beste van Nederland. En in 91 eindigt ze bij de beste vrouwer van Europa. Het gaat wel wat minder maar Snits. Olympus krijgt concurrentie van Animo. En zo binnen er niet in 2 clubs uit de Eredivisie uit Snits. Die 2 fuseerden. Maar de glorietijden komen net weer om. Of ze nou Impact Snits, Essent Snits of VC Snits zitten. Of dat Olaf van der Meulen of Dirk de Zager de coach is. Nu gaan we winnen! Succesvol worden ze neer. Und dit hier. Ze worden 5e in de competitie. Oké, winnen van de nieuwe vrouwen in de play-offs, dat is leuk. Leuke volleybal, kom aan nou! Maar alsof het niet is, de nummer 1 uitskekelen, dat sloeg hij eens nergens op. Wat ging niet verwacht, het gebeurt toch. En in de finale winnen ze ook nog eens de eerste wedstrijd. Als de titel van het Griepmeluid, griepen ze toch nog mis. Sliedrecht wordt kampioen, maar lekker belangrijk. Boeien, geen skelen. Volleybal in Snits, dat leeft weer. Ja, welkom hier in het Boppenslagcafé. Had hij trouwens gelijk, is dat zo? Is het dat het volleybal nou weer echt op de kaart zit in Snits? Is dat misschien wel belangrijker als het helling van het kampioenschap? Nou, ik was liever kampioen geworden. Ja. Nee, maar ik denk wel dat het heel erg leuk is en heel belangrijk ook dat het volleybal weer op de kaart staat. En ik denk ook echt dat dat wel zo is. Ja. Als ik de reacties in mijn omgeving zo een beetje gehoord heb, dan leeft het wel weer enorm. Ja, en dat is mooi natuurlijk, want ik kan me voorstellen dat de coach en speelsters zeiden, nou, we willen liever kampioen. Maar Maaike, als vastzitter van de sponsorcommissie, hoe belangrijk is dit succes nou voor Snits? Qua sponsoring en qua binnenhelden van Grutte Fiskens is maar. Ja, dat is heel belangrijk. Dit jouwt wij moed om verder te gaan. En het is eigenlijk volgens plan. Het is misschien nog wel sneller dan we tocht hebben. En als het al je weg het leven, dus het misschien al ontwan. En dan komen we steeds verder. En dan komt dat kampioenschap, als het goed is, vanzelf wel. Ja, want Venna wist heel bot teleurgesteld, hè? Nou, het misdrin van het kampioenschap. Hoe is dat nou? Nee, nou ja, goed, teleurgesteld natuurlijk. Ben je wel even teleurgesteld. Hè? Je wint de eerste wedstrijd, dus je bent echt wel even dichtbij. En je ruikt wel even aan het kampioenschap. Dus teleurgesteld ben je altijd. Je bent sporter, dus je wilt winnen. Maar goed, nu denk ik dat we met z'n allen heel trots kunnen zijn op datgene wat we gepresteerd hebben. Want dat is gewoon super. Ja, en Peter, dat gevoel overheerst ook bij jou? Trots? Ja, zeker overheerst. Ja, want jullie eindigen als 5e in de competitie. Hoe gaan jullie dan, met wat voor gevoel stap je dan die play-offs in? Nou, met een goed gevoel. We moesten tegen Peelpoes in de eerste play-off ronde. Die hadden we verslagen 2 keer in de competitie. Dus dan ga je er met een goed gevoel naartoe. Je verliest dan weliswaar de eerste wedstrijd met 3-0. De 2 opvolgende win je. Nou, dat is natuurlijk helemaal fantastisch, want dan sta je tot 1 tot en met 4 te spelen. En dan komt Alterno. En dan komt Alterno, ja. De gedoodverfde kampioenskandidaat nummer 1. Ja, in mijn ogen wel. Heb ik eigenlijk het hele jaar ook wel gezegd. Dat zij de meest stabiele ploeg zijn en dat zij ook in mijn ogen kampioen zouden worden. Ja, en wat toch stoot, Marta? Ja, Alterno, dit is het eindstation? Of mag je dat eigenlijk net denken als je topsporter binnen? Nou ja, goed. Het is niet dat ik zoiets had van we zijn helemaal kansloos. Maar we hadden daarvoor, die zaterdag speel je tegen Peelpoes. En speel je zware wedstrijd, 3-2 win je en ben je super blij. Dus eigenlijk zijn we er gewoon heel onbevangen naartoe gegaan. We mochten weer spelen. Je zit in de halve finale. Winning van Peelpoes, toch? Ja, precies.
En we hadden gewoon zoiets van, we zien het wel. Ja, en wonder boven wonder gaat het dan zo ontzettend goed. Ja, dat hadden we niet verwacht. Een wonder? Nou ja, het was heel onverwachts, wel voor ons. Ja, dat wie het zeker, want je winnen uiteindelijk. En Alterno, die ploeg weer als eerste eindigen in de competitie. Dit we nog even zien en dan komt er in staat naar het laatste curieuze punt. En Alterno zoer dat punt op deze manier echt binnen, Harry. Dat zoer budgetten 24-23 in de vierde set. De trainer van Snits, Petra Groenland, vreegt een time-out aan. Maar dan komt skiersjochter Bontekoning van de Bokkoa. Er is oerlis maar de jury. Wat blijkt? Net Carlijn Jans, maar Ellen Krabben hier serveren mappen. En dan gaat de winst naar Snits. Op een bijzondere manier. Nou, Peter, je kijkt nu terug. Je was het eigenlijk al vergeten weer. Ja, ik zeg net, er zijn zoveel wedstrijden geweest in een korte tijd dat dit eigenlijk alweer een beetje vergeten was. Ja, Ja, maar wel een heel curieus moment eigenlijk, Ja, hè? ja. Dat de scheidsrechter gewoon van zijn hoge stoel afkomt en die grijpt even in. ja goed, als de fout persoon serveert, dan moet hij ook ingrijpen. Maar had jij het in de gaten op dat moment? Niet op dat moment, daarna wel vrij snel. En we hebben het ook naar scouts ook gevraagd van wie moet er eigenlijk serveren. En die zeiden al vrij snel dat het een andere persoon moest zijn. Dus toen hadden we het wel in de gaten dat we door waren. Ja. Ja, Venne, wat doet dat bij de ploeg? Ik bedoel, dan win je dus van de gedoodverfde kampioenskandidaat. Ja, even onwerkelijk natuurlijk. Want Marta zei het al, dat je die eerste wedstrijd wint. Dat was eigenlijk al was heel onverwachts. En jij noemde het eindpunt van de play-offs. Nou ja, goed, we zijn wel realistisch geweest altijd. Dus we waren er echt niet van uitgegaan dat we Alterno eruit zouden gooien. Maar komt er dan ook iets onoverwinnelijks in de ploeg? Nou Ik bedoel, ja, als je Alterno uitskeken kennen, ja, dan kun je vanzelfs elke ploeg uitskeken. ik denk dat het na die zondag, na die eerste wedstrijd die we wonnen, ja, ging er wel iets leven, ging er wel iets gebeuren. En voelden we wel van, het kan wel als we goed volleyballen. Ja, dat hebben we die woensdag gewoon echt gedaan. Heel goed gevolleybald. Moesten we tegen Sliedrecht. Ja, in die eerste wedstrijd win je dan ook met 3-0. Dat is natuurlijk wel echt overtuigend. Dus dat dwing je heus zelf af. Ja. Dus er is wel echt iets gebeurd in de ploeg, absoluut. Ja, vol ongeloof hoe Wouter op reageert eigenlijk op het plus van de bestuurskamer. Nou ja, eigenlijk een beetje hetzelfde. Wij hadden dat natuurlijk ook net verwachten, maar Dal bleef. Helemaal trots op de spelers. Ongeloof misschien, ook? Nee, net ongeloof. Net iets. Nee? Nee. Zoveel vertrouwen hebben we ook wel in deze spelers. Nou, gelukkig maar. Maar dan, dan ben je zat dichtbij en dan begin je misschien de titel, ja, die kun je haast roeken, hè? Doet dat echt wat, maar je hem dan? Ik bedoel, want dan in één keer, eerst ben je heel onbevangen en je skeert de Alterno uit, wat geen verwacht het eigenlijk. Maar dan in één keer is het Sliedrecht, als je die pakken, dan kun je gewoon Nederlands kampioen worden. Ja, nou ja, je kan niet voorkomen dat dat toch een beetje mee gaat spelen, denk ik. Tuurlijk, als je dan zo dichtbij bent, dan wil je ook heel graag kampioen worden. Ja. Ben je er onzeker van misschien? Misschien, het wordt wel misschien iets minder onbevangen. Omdat je nu zoiets hebt van, nou, jongens, we winnen die eerste wedstrijd. Misschien kan het nog wel 2 keer. Misschien kunnen we wel kampioen worden. Ja. Ik denk niet dat je voorkomt dat het er toch een beetje insluipt. Maar uiteindelijk denk ik dat zij de terechte winnaar waren. Dat zij over het geheel gezien gewoon wat stabieler zijn, wat verder zijn, wat meer ervaring hebben. Wat meer power. Ja, want het keerpunt was dat echt de 1-1 eigenlijk. Want je winnen dus die eerste wedstrijd met 3-0. Ja. En dan moet je hem naar Sliedrecht aan. Die verlies je hem. Nevens mij Rom en Oeren wie het eigenlijk ook gebeurt. Ja. En nevens mij wie het doet echt heel erg boskrokken. Zo van, nou, dit is Sliedrecht. Het is niet dat ik de wedstrijden daarnaast is had van, nou, het is nu afgelopen. We zijn kansloos, zij zijn veel te goed. Dat had ik niet. Want ik vond dat wij die woensdag daar gewoon zelf ook niet het niveau gehaald hebben wat we kunnen halen. Dus op zich had ik voor het weekend nog wel vertrouwen. Hè? Wel van, nou ja, als wij ons eigen niveau weer neer kunnen zetten en ze vanaf het begin onder druk kunnen zetten. Ja, wie weet, het kan. Het is 1 keer gelukt, dus het kan. Ja, had jij dat ook, Petra? Ja, zij speelde daar bij hun thuis heel erg goed. Ja, maar een paar dagen later is Sneek weer eigenlijk. Ja, maar goed, dan heb je thuisvoordeel. Een heel weekend thuisvoordeel eigenlijk. Dus dan heb je er wel vertrouwen in dat je daar weer wat kunt gaan maken. Ja, maar had je ook zoiets van het kantelpunt, dat had je dus helemaal niet. Het kantelpunt misschien wel daar in Sliedrecht, de 1-1. Nee, dat had ik niet, nee. En wat doe je als coach zijnde op het moment dat het op een gegeven moment heel dichtbij komt? Dat je als het ware de titel kan ruiken. Zo van, nou ja, Alterno uitgeschakeld, wat ik net zei, en dan komt Sliedrecht. Ja, wat is dan de rol van de coach? Zorgen dat een goede balans is tussen de ontspanning en de spanning op een wedstrijd. Ja, en wat is dan de ontspanning? Nou, niet de druk erop leggen van je moet winnen, we kunnen kampioen worden en dat soort kreten. Maar je moet toch enige spanning hebben om een wedstrijd te kunnen spelen. Dus daar probeer je een balans in te vinden. En
Dat hebben we geprobeerd op onze manier. Ja. En wat is nou het grootste verschil dan verder tussen Sliedrecht en Snits? Nou, ik denk dat het wel in de uren zit. Hè. Zij staan gemiddeld 8 uur per week meer in een zaal dan wij. En zij gaan wel anders met hun sport om dan wij dat doen. Even voor je beeld, er zijn een aantal meiden bij ons die gewoon een 40 uur werkweek hebben. En er zijn meiden die, de rest van de meiden studeren allemaal over het algemeen in Groningen. Dat zullen die meiden ook wel doen, alleen de balans tussen werk, studie en sport is gewoon heel anders. En dat zorgt ervoor dat zij gemiddeld 8 uur meer maken. Ja, en als je dan een reeks van 4 hebt in dit geval, ja, dan is het denk ik wel logisch dat zij aan het langste eind gaan trekken. Ja, Sliedrecht is wel de terugte kampioen van Nederland. Ja, absoluut. Ik bedoel, zij zijn gewoon verder dan wij, ze zijn wat sterker dan wij, maar dat zei het al, ze hebben iets meer ervaring. Maar goed, als wij een paar jaartjes verder zijn, dan kunnen we ze misschien wel verslaan. Ja, maar je bent nog jong, ja. Dus kan Snits dat niveau helden? Ja, dat kunnen ze zeker. Ja? Ja. Nou, we gaan nog geen beelden zien van die laatste wedstrijd, zullen we dat met dan? Is goed. Beelden van de laatste wedstrijd in Sliedrecht. De beslissing dus in het kampioenschap. En als het goed is, krijgen we nou beelden te zien van de beker. Dat het al hier om draait. Daar komt die on. De beker, de kampioensbeker, makken dus in 1948. En zo shot die beker er eigenlijk ook wel een beetje uit. Een beetje roest erop en een deuk in het midden. Maar die beker is dus uiteindelijk van de winnaar. Dat wordt Sliedrecht, want op matchpoint wordt de service van Nienke de Waard net goed verwerken door Snits. En Sliedrecht is dan voor het eerst Nederlands kampioen. Feest op de tribunes en bij de speelsters van Sliedrecht van Zels. En Snits, zij staan dan te wachten bij het net om de felicitaties uit te brengen. Maar daar had Sliedrecht eigenlijk helemaal geen eigen voor, want zij willen vanzelfs maar één ding en dat is de Polonaise. En dan moet alles en elke niet even aan de kant. En dan krijgt Sliedrecht de beker, een medaille en een bos bloemen. En de nummer 12 van Nederland, Snits, die krijgt helemaal niks. En daar, Peter, was jij niet blij mee? Oh nee, daar was ik daar niet blij mee. Nee, toch? Of vond je het wel terecht dat jullie niet eens een medaille kregen? Nou, dat is nou eenmaal de regel in de competitie. In een bekerfinale krijgt de finalist een beker en een medaille voor degene die verliest. Dat is toch raar, of niet? Vind je het niet raar? Nee, vind ik niet raar. Nou, ik vond het wel raar. Ja? Ja, en daarom hebben wij voor jullie medailles. Nou, dat vind ik leuk. Vind je dat niet leuk? Frida, heb je medailles? Voor elke hier van Zels. Elke hier een medaille voor de nummer 12 van Nederland. En voor Zels elke hier aan tafel. Ja, alsjeblieft. En voor zelfs alle oren speelsters van Snits. Omdat wij vinden van, als je nummer 12 bent van Nederland, daar hoort er gewoon een medaille bij, of niet? Ja, toch? Laten we even oorgaan naar het verliezen. Want in maart 2006, toen was Snits eigenlijk failliet. Toen is de club Wromlutsen uit de Eredivisie op sterren naar idee. Het geldt wie eigenlijk gewoon op. Laten we even zien wat het doel zijn wordt uit die situatie. Triest voor de meiden natuurlijk, triest voor Sneek, triest voor de vereniging, triest voor al die vrijwilligers. En waar gaat het om? Om een paar lullige rotsen. Ik denk, jongens, €50.000. Wij hebben altijd geredeneerd van, probeer nou positief te denken. Ga ervan uit dat je het wel redt. En misschien is dat onze fout geweest, dat we misschien eerder hadden moeten zeggen van jongens, zo gaat het niet langer. Je moet op een gegeven moment nog denken van, moet je altijd degradatievolleybal spelen? Of moet je gewoon eens een keer een stapje vooruit doen en dan probeer je op te bouwen. Ja, en toen had Jim Snits eigenlijk een hele belangrijke keuze maken om eigenlijk niet gedwongen om van in te zetten op de jeugd. Hè. Had dat achterover jongen, dat is natuurlijk altijd makkelijk, maar had dat een goede kar geweest? Ja, een goede keuze. En diezelfde man die het toen waarom had trokken, Anno Intema, die had ik weer onder basis van het beleidsplan om die wederopbouw, maar de jeugd weer mogelijk te maken zien. En ik om spelers te kiezen uit Snits en de regio. En net meer mensen te kepen of heel door de balk te smitten. Ja, maar dat wilde je? Nou, in het verleden is er wel oors mee omgaan. En ik dat spelers betalen worden of dat er andere dingen meer kosten winnen. Ja, maar hoe slim die situatie doen dan? Ja, ik weet er net zelf persoonlijk bij, dus ik moet even niet meer geheugen. Maar er wie gewoon geen geld meer, dus er moest op nieuwe sponsors zacht worden. En daarna is hij zelfs nog slimmer worden dat we 2 verliezen. Toen werd het echt zo slim dat we helemaal weer om zo'n trek uit zo'n trek promoveren naar de A-League. En toen weer daar ik en rond van een grote schuld onder een FOBO. Ja. Want dat kost een soort geld. Ja, zeker. Ja. En dat geld, is dat er nou wel?
Nog altijd niet, toch? Nou, er is wel geld, maar er is gewoon een hele beperkte begroting. En daar houden we gewoon op vast. En dan komen we groen. Het huishoudboekje klapt. Nou, ja. Maar dat is het belangrijkste. Ja, maar de gemeente Snits had toen even mij €30.000, joh. Ja, en toen... Van de wethouder, hoe heet die ook weer? Dat is nooit in vastzitten, toch? Tom Metz. Ja, Tom Metz, ja. Ja, dan moet ik hem luisteren, dat vind ik dan wel grappig, toch? Met voorbedacht te raden, of net? Nou, zo wie het net. Nee, natuurlijk niet. Maar met hemzelf nog maar eens vregen. Ja, dat zie ik zeker wel. Maar van dat geld er is, maar wat voor begroting werk je hem dan? Nou, de dames, dat is nou nog steeds €54.000. Dus dat is vergeleken andere clubs net een soort geld. Nee. Maar we komen er wel mee roen. Maar dat is bijvoorbeeld vergeleken mooi in Sliedrecht? Door die het mooi dan? Dat weet ik niet, die is uit mijn hollen. Maar is dat het dubbele? Maar dat zal wel het dubbele wezen. Het dubbele? Het dubbele van wat jullie hebben? Ik denk 2 ton. Ja, 2 ton? Meestal wel ze die bedragen. Oké. Ja. Maar hoe komt het nou aan dan? Want Jim, mooie aan zijn Europa in. Ja. En volgens mij de eerste ronde, dat kost het al €15.000? €15.000. Daar heb je helemaal geen geld voor. Bij de heer en ik nog, die naar de B-League ben promoveerd. Ja, weet ik alleen nog wat judder. Weet ik wat judder. Maar we hebben een heel van de sponsorcommissie. Ja, ik heb heel druk. Ik heb druk het slim, maar ik heb geen vakantie. Ja. Maar de heren zitten trouwens ook. Lokweesken nog trouwens, maar je hebt het heli van het kampioenschap. Maar ja, wat een succes al jaar in Snits dan met het volleybal. Ja. Maar Petra, ben je niet bang dan voor een leegloop? Voor volgend seizoen? Naar andere clubs gaan de meiden? Nee, daar ben ik niet bang voor. Nee? Nee. Want ik kan me voorstellen dat als je tweede van Nederland bent, dan ben je gewild. Nou, dat weet ik niet. Ja, toch? Ik bedoel, geen aanbiedingen gehad. Geen aanbiedingen gehad? Nee. En Fenno, hoe zit het met jij? Nee hoor. Ik net? Nee, ik blijf gewoon misschien. Ja. Je moet nou eigenlijk een keer met Snee kampioen worden. Hè? Ja. Dat zou het mooiste zijn. Als ik dan zie hoe het hier leeft op de tribunes, dan word ik veel liever met Snee kampioen dan met welke andere club in Nederland ook. Ja. Maar wat is nou de kracht dan van dit team? De kracht is dat je 11 speelsters kunt gebruiken. En dat ze als team mentaal zo sterk zijn. En op die manier ook tegenstanders kunt verslaan. Sorry. Ja. Maar van, je een 3-jarenplan had je eigenlijk, had je uitgeschreven? Ja. Behoorlijk voor op schema, denk ik, of niet? We liggen een beetje voor op schema, ja. Maar goed, afgelopen maandag tegen die meiden gezegd dat leerproces dat blijft nog wel in stand. En, ik wil niet zeggen dat je volgend jaar weer top 2 haalt. Je moet gewoon weer van vooraf aan beginnen. En volgens de lijn is het 1 tot 4 halen. En dat is ook belangrijk omdat het play-off schema anders is volgend jaar. Dus we zullen zien hoe het gaat. Ja. En wat is jouw rol in dit hele natuurlijk, je bent de trainster, maar we zien je vaak langs de kant staan. Behoorlijk bevlogen, laat ik het zo omschrijven. Ja. Probeer je dan ook, of is dat gewoon de emotie van dat moment, of probeer je dan ook iets over te brengen op de speelsters? Nou, ik kan sowieso niet stil langs de kant staan. Ik leef gewoon mee met de wedstrijd en probeer die meiden op die manier ook een stukje beleving over te brengen, hoop ik. En meer een deel van de tijd horen ze me niet, begrijp ik altijd na de wedstrijd. Maar kijk, goed. Dat kan ik me helemaal niet meer voorstellen. Ik hoop dat ik ze daarmee bereik, ja. Ja, want dan krijg je net zoveel van mooi dan, Fenna? Nou, als je even terug gaat naar afgelopen weekend, nee, dan hoor je het niet. Want dan zit er zoveel publiek en dan heb je zoveel toeters en trommels om je heen. Maar normaal gesproken, ik ben iemand die dan nog wel contact zoekt met Petra in dit geval. Dus ik hoor dat eigenlijk altijd wel, maar ik kan me best wel voorstellen dat speelsters die dat contact minder zoeken, die horen dat niet. Nee. En dan, jij stoot het wel of niet? Nou, op het moment dat ik in het veld sta, af en toe misschien wel eens iets, maar het is meer tijdens de time-out gewoon dat je echt even dingetjes kan vragen of kan overleggen. Ja, maar dat vraag ik me altijd af. Wat wordt er altijd besproken tijdens een time-out? Om het volgende punt te scoren. Ja. Alleen om het volgende punt? Nou ja, goed, meestal neem je een time-out als er een serie punten tegen zijn. En die wil je graag terugpakken. Dus dan bespreek je de tactiek, wat gaan we doen, wie ga je aanspelen. Maar het heeft een beetje met tactiek ook te maken wanneer je die time-out aanvraagt natuurlijk, of niet? Ja, als je te lang wacht is het al te laat. Ja, maar wat is dan jouw rol geweest echt in de voorbereiding? Nou, het team zo goed mogelijk in elkaar knutselen dat we kunnen spelen. Alleen een goede tactiek verzint tegen de tegenstander. Dat je traint op bepaalde aanvallen van de tegenstander die je met je blokkering dicht kunt zetten. En zo ben je met die meiden bezig. Dat je video's laat zien, video's plakken, knippen, noem maar op. Dat is bijna een dagtaak in de afgelopen 3 weken. Ja, want hoe fanatiek is zij? Heel fanatiek.
Dus er steekt er ontzettend veel tijd in. Ja. Fanatieker dan zijn jullie allemaal even fanatiek? Qua speelsters? Nee, gewoon qua beleving? Nou ja, ik denk dat de een uit zich anders in het veld dan de ander. Als speelster zijn dat heb je altijd. Ja. De een is wat meer open in zijn emoties dan de ander. Maar ik denk dat we allemaal wel gewoon er hard voor gevochten hebben dit seizoen. Ja. Getraind hebben. Ja, wat denk je dat het Takum-seizoen mogelijk is? Ja, dat is moeilijk. Dat hangt er ook altijd weer vanaf wat er bij andere clubs gaat veranderen. Ik bedoel, heb je nu totaal geen beeld van. Je weet helemaal niet hoe andere teams zich versterken of juist minder goed worden. En ja, bij ons blijft het ook nog even afwachten. En we blijven denk ik wel redelijk compleet. Maar het is afwachten of je er nou wat bij krijgt of niet. Dus ik vind dat heel moeilijk om daar nu echt iets over te zeggen. Ja, maar de verwachting is binnen al heeg. Ja, dat hebben we het zelf zo. Ja, toch? We hebben zelf voor gezorgd. Ja. Ja, dus dat is. Eigen schuld. Ja, eigen schuld. Ja. Ja. Maar Matt er wat bij? Er moeten nog 2 aanvallers bij. Ja? Ja. Nou, dan zorg ik Liek Maaike weer, hoor. Er mag nog wat bij. Ja, nou, met een goed machinetje. Want we zullen altijd in omkrieken. Dus, Ja, maar dat wil je altijd nog het verhaal van dat ik in het verliezen ben steeds. Ja, we kunnen eigenlijk geen speelsters naar je staan, want er is gewoon geen yield voor. Nee, maar ze weten nou wel dat het hier leeft en dat sinds de volleybalstad is. En dat merk ik dat mensen zich ommelden. Bij de heren komen er lui uit Noord-Holland om mij te trainen. Dus, en ze weten dat we een goede trainer hebben. Dus dat trekt ik om. Het is net alleen geld. Die vrouwen van vroeger, die kregen er ik een geld voor. Die doen het voor het volleybalhard en voor de trainer, Hans van Meijnen. Ja, maar daar spreek je hem dus de meesten op oren. Maar die argumenten beziek je dus echt de toptalent naar Snitstad te helien. Nou, dat is de duurzame gedachte, denk ik. Daar houdt het langst maar uit. Ja. Dus, maar het Venna als een aanbieding krijgt van Sliedrecht, een keer strijken in zijn volk rijden. Nou, nee, ik heb mijn werk hier en ik heb het je net al... Drie keer van niks is echt niks, eigenlijk. Ja, dat is dubbel niks. Nee. Maar van, kan Snits wel om de titel spelen? Ja, ik denk dat ons grote voordeel is dat je als groep bij elkaar blijft en dat je dus weer verder kan groeien. Andere teams die hebben heel vaak mensen die weggaan en nieuwe die bijkomen, moet je weer inpassen. En zeker de competitie wat volgend jaar plaatsvindt, dan zul je toch ook in het begin er al moeten staan. Anders dan mis je hem en dan sta je om 5 tot 8 te spelen. Dus dat is belangrijk dat wij bij elkaar blijven. Dus daar ben ik heel blij mee. Ja, want je verliest alleen nog 6 keer Bos vanwege studie. Ja. Niet naar Balita. Maar dan, wat verwacht je dan van Europa, het Europese avontuur? Nou, mogen we dat spelen, dan zou het natuurlijk voor de ervaring voor onze jonge meiden super zijn. Waarom zeg je mogen? Of hou je er in je achterhoofd rekening mee dat het misschien niet doorgaat? Nou, omdat dat eigenlijk ligt aan de financiële situatie natuurlijk. Het Ja. is niet niks om even, stel dat je een rondje doorkomt, €30.000 ergens te vinden. Je moet er bijna niet aan denken. Nee, daarom. Dus nou ja, dat is wel een toetje. En als de meiden dat kunnen spelen, dan ga je met een hele hoop ervaring weer de rest van de competitie in. En dat is belangrijk. Ja, maar dat zou toch een geweldige domper wezen, Mike. Ik bedoel, dat is de kroon op het werk. Hè, dan heb je een geweldig seizoen en dan kun je Europa in en dan kun je dat vanwege financiën zo dat net terug in kennen. Ja, sportief gezien is het wel zo. Maar ik ken het bestuur, wij moeten altijd denken aan de duurzaamheid en wat bestendigheid. En dat moest ik altijd opbouwen. Het komt nou gewoon heel snel. Dus we moeten er goed naar denken. Is er nou geld voor? Maar we hebben ook nog oorzaken binnen een vereniging. Het is net alleen dat dames in. Nee. Maar goed, dus hoe zou de kansen niet? Dan Europa? 50-50. 50-50. Dat is dus echt ja, dat valt u nog alleszins mooi. Ja, maar hoe zou dat je Venna? Ja, fantastisch zou het zijn. Echt helemaal leuk. Maar goed, is het realistisch? Ik bedoel, dat is niet aan ons. En mochten we een akkoord krijgen vanuit het bestuur, dan denk ik dat we als team ons stinkende best gaan doen om er in eerste instantie bij te zijn. We zitten natuurlijk wel met werk en zo, dus kun je het regelen. En de studenten moeten ook maar vrij zien te krijgen, maar dat zal dan vast wel goed komen. En dan wordt het een fantastisch avontuur sowieso. Ja, maar Do wist wat het is, hè Marta? Do heeft alles vaker Europees spelen. Ja, bij ANVJ. ANVJ, ja. Kun je er echt een heel soort van leren? Toch die Europese wedstrijden? Nou, het is weer een hele ervaring op zich. Wat is het bij elkaar en het is, nou ja, goed, het is toch iets speciaals. Ik denk, dat zie je in het voetbal toch ook. Ja. Je speelt soms, nou ik weet dat in Roemenië speelde je ook voor een volle hal met allemaal publiek en gekkigheid. En nou, dat kom je hier in Nederland gewoon veel minder tegen. Dus
het is altijd een hele leerzame ervaring, denk ik. Ja, en dat is echt wel belangrijk voor zijn jonge ploeg. Ja, dat denk ik dat het heel belangrijk is. Ja. Want ja, wat denk je dan? Van 50%, hoort er degelijk rekening mee, dat het hele avontuur, het Europese avontuur niet doorgaat? Daar hou je wel een beetje rekening mee, maar nu ik dit voor mij hoor, denk ik van nou, iets meer hoop. Iets meer hoop. Die 50% dat zorgt weer voor een glimlach. Ja, absoluut. Ja. En volgend seizoen dan zeg jij dus gewoon van rustig blijven en top bij de, ja wat wil je dan? 1 tot 4, we gaan gewoon ons plan volgen en we gaan gewoon voor 1 tot 4. 1 tot 4? Ja. En nu vakantie? We hebben tot aankomende woensdag vrij en dan gaan we trainen tot half juli. Dan hebben we 6 weken vrij. En dan begint een nieuwe voorbereiding. Dus eerst nog trainen? Ja. Waarom, dat seizoen is nou tot die, waarom had je dan nog trainen? Ja, ik kan ze moeilijk 3 maanden vrijgeven en dan heb ik zoveel werk om ze op te lappen. Dan begin je wat jadder. Nou, dat doen we op zich ook wel. Ja? Maar je bent wel een trainingsbeest, hè? Want ik weet, oude sneur die ik in die hal, ik bedoel, die wedstrijd begint om 8 uur en om 6 uur eerst nog even trainen. Nou, even loslopen, een beetje gevoel met de bal, met elkaar, met de hal, met het publiek. Ja. En ja. Oké. Dat is alleen maar goed, denk ik. Alleen maar goed? Ja. Oké. Nou, mevrouw Tiege, dank voor je komst naar de studio hier in het Boppenstag Café. Und Safir, man je meer sport dan onder oren omtinken. Var, en even bij de autocue, dat is zo fijn wezen. Var LJODK, de kwartballers ben nog 1 wedstrijd verwijderen om historie te schroeven. Want bij Weenst op Offo, dan speelt het LJODK tak op seizoen op het allerhoogste niveau. De Kwartbal League. En dat is nog niet een Frieske kwartbalclub slagen. Vierder nog het laatste nijs van Dirk Buitenzorg. Waar wint op manje? Van nou nog een hele gezellige jong. Dag. Ja, bedankt. Bedankt.